En dan stiert die barometer heeg en die houdt die barometer gewoon zinnen. Maar wat hebben we? Bewolking, een donkere dag, een grieze braad. Ja, en dat grieze, maar dat horen we voorlopig ook nog wel even. Takkenmikon zou het wel eens aanwezig kunnen dat we bij frost krijgen. Maar of die Celtic bloed, dat moeten we nog maar even afwachten. Nou op naar de actualiteit. Joen en vannacht bewolking, misschien wel wat damp maar. En verder een temperatuur om bij de size of the zon graden heen. En de wind komt uit het westen waai. Die is matig, krijgt 300 fjouwer, kan in het watergebied nog wel eens wat sterker worden. En dan morgen al werd die bewolking misschien in het watergebied even wat zinnen, maar krijgt de joert had die zin het zwier. En verder een temperatuur die de wijze maar 9 of 10 graden, het bloed mild. En de wind die komt uit het westen tot noordwesten waai, matig rond vrij krachtig. De vrij krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. Maar dan moet je de nacht mist. Kans op dichte mist alvast even een waskoging voor het verkeer. En dan zitten we man niet te moeilijk nog mooi in de maanspits. Het vooruitzicht. Manje, mist en bewolking, temperatuur zo'n 8 graden. Uiteindelijk ben dat ik de temperaturen van Tiesje en Verwaasje. En die dagen ik meestentijds gewoon bewolkt waar. Meestentijds ik droeg. Of het zo wat hele lichte storm aanwezen maar terug de mist. Maar dat is het dan ik. En de winter, nou, misschien tak ik aan dat die winter eens even wat meer te vertellen krijgt. We met de manje, dan weer even in het waarsje.